Sieraden, telefoon, iPods en horloges. Dat had de politie aangetroffen in het huis dat de bende als uitvalsbasis broekte in Ljouwert. Normaal ravensgod, maar er is meer. Zoals deze stoer uit 1850 dat koning Willem III nog opstiet. En de politie wie hielendal vernuiveren naar de vindst van deze soorten van factuur uit het midden van een 19e eeuw. Die is kreun op 14 maart 1839 en die is richt aan Cornelis Smit en die wint het dan in Alblasserdam. Nou, en dan gaat dan over van, we zijn bij u zo vrij om de quotage aan te vragen van de vrachtpenningen die aan de scheepsmakelaar wordt toegediend. Dus dit gaat dan om bepaalde centen die de meesten nog gaan hadden. Uit zijn Lietse uitstalling hadden Romein ook grote aantal televisies en spulcomputers stellen. Daar zijn we nu druk bezig aan een hand van serienummers om daar eigenaren bij te vinden. Maar dit spul, we zijn al ontziek geweest in ons eigen politiesysteem. We kunnen hier geen eigenaar bevinden. Deze Romein ben net zo spraakzaam, dus we willen heel graag onjeften zodat wij deze mensen maar vruchten bij de rechter brengen kunnen en dat ze veroordeeld worden. De bende bestaat uit 4 Romeinen. 3 ervan binnen vriendenweken de nacht onhouden in zijn huis te vinden. De 4e is nog op een vlecht. Al het stellingwoord is ook te zien op de website dadergezocht.nl.